Welkom bij RTV Scheldemond. Mijn naam is Jan Rubbens en ik ben een presentator van een nieuw programma in de nieuwe studio in Oostburg. En het programma heeft de naam Scheldemondig. En dat betekent mondig dat we mensen met passie uitnodigen en denkers en doeners. En ik heb hier een speciale gast, Petra Seles. Petra, van harte welkom. Dankjewel, Jan. Nou, ik heb je in 2014, toen jij je ondernemer opgestart hebt, heb ik jou ontmoet. Ja. Vertel over 2014. Ja, we hebben elkaar toen ontmoet bij de voormalige terminal. Daar ben ik begonnen met mijn biologische koffie- en theeschenkerij. En toen was het het feest van 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen op het terrein. En daar hebben wij elkaar leren kennen. Nou, jij zit ook op een speciale locatie in de Scheldemonding. Ja, ik zit met mijn biologische koffie- en theeschenkerij in de voormalige veerterminal. Oké, van de oude Stoom- PSD-schepen. PSD. Ja. Ja. Gebouw heeft heel lang leeg gestaan. Ja. En ja, dat wordt nu sinds 3 jaar zit ik daar nu in met mijn bedrijf. Ja, mooi hoor. Nou, het Ja. is zo, 2014 ben je daarin begonnen. Ja. En toen heb ik jou leren kennen. Klopt. Want 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen, allerlei evenementen, Ja. Vlissingen, Breskes, zwemmen en zo. Ja. En toen heb ik jou ontmoet. Ja. Kun je nog iets samenvatten, kort, wat jij in die 2014 meegemaakt hebt over dat project? Ik ben daar in mei dus gestart. Ja. En we vielen gelijk met ons gat in de boter. Ja. Want we hadden gelijk gezegd. een knoert van een evenement Ja. op het terrein. Dus er stonden allerlei muziektenten en van die mooie pagodententen achter op het grasveld richting het water toe. Ja. Met van alles wat wij gepresenteerd over Zeeuws-Vlaanderen uiteraard. Prachtig. En dat was echt heel mooi. Dus dat was voor ons gelijk een mooi bodempje in ons bedrijf. Ja. Qua financiën natuurlijk wat Tuurlijk. binnenkwam. Ja, dat versterkt Ja. elkaar. Hè? Ja, ja. Nou, het is zo dat ik mocht in een golfkarretje in mijn stadsomroepenpak van Hulst van het zwemmen vervoerd worden naar jou. En zo heb ik jou leren kennen. Oké. Je had geen tijd om in het golfkarretje plaats te Nee nemen. joh, dat was hartstikke druk. We Nee. werden toen gelijk in diepe gegooid. Ja. Ik had 0,0 ervaring op horecagebied. Nou, maar dat leerde je dus, toen gelijk, hè? Dat ging goed, hè? Dat was Nou, zweten. dus nemen we een sprongetje naar 3 jaar later, dus naar 2017. Ja. En met Pasen heb je ook iets georganiseerd en daar mocht ik dan ook bij zijn. Vertel. Iedere dag komen er nog steeds mensen vragen of ze met de auto naar de overkant kunnen. Ja. En maanden geleden kwam er een Belgische familie. Die hadden een familiefeest, dat wilden ze heel graag in de terminal doen. En toen is eigenlijk dat idee geboren. We hebben toen ook die mensen potjes met erwtensoep meegegeven op de nieuwe boot. Met de worst erin? Ja, met worstjes erin. Ja, ja. En dus die hingen echt zwaar beladen met rieten manden, hingen die de ferry op. Ja. En toen is eigenlijk dat idee begonnen om een tentoonstelling te houden van de oude boten, omdat er gewoon heel veel vraag naar is. Ja, want in maart 2003 is die gestopt. Ja. Hè? En toen zijn ook mensen het rondje pontje het laatste en zo. Ja, klopt. Dus het was echt aandoenlijk om die mensen weer te zien. Ja, En tentoon te stellen. ja, was echt heel leuk. Ja, maar je hebt het ook samen met anderen gedaan, hè? Ja, ik hou van samenwerken. Ja. En ik heb het Visserijmuseum In Breskens? benaderd, in Breskens uiteraard. Ja. Want die hebben sowieso altijd een klein stukje tentoonstelling over de oude boten. Ja. Maar ja, goed, waar kan je nou beter die tentoonstelling uitgebreid doen dan in de oude terminal? Ja. Want dat is een van de weinige dingen die er nog over is. Ja. En die waren gelijk razend enthousiast. Ja, ik snap het. Ze hebben ook op zoek gegaan naar die oude Zuidvliet. Hé, dat oude, Ja, ik heb erop het gezeten. enige bootje Ja, nog wat, ja, wat die er Pasen, over hè? is. Ja, dus die waren ook gelijk bereid. En dat was gewoon een mega succes. Was Ja. superleuk. Ik ben de eerste paasdag mee geweest. Ik heb met Ja. de kapitein gesproken. Dat is net zo iemand, net als ik, gepensioneerd. Ja, En die heeft klopt, op de ja. grote vaart gezeten, op een boot van bijna 400 meter lang. Zo. Ja, en die is daar vrijwilliger. En nou ja, dan mocht je dus zo, Ja. met van jou uit, zijn we met fietsen zijn we daar naartoe gereden. En ja, dat was grandioos. En het was mooi weer. Ja, het was heerlijk. Hoeveel Prima. bezoekers heb je ongeveer gehad, denk je? Rond de 700. Zo, in 2 dagen dan? Ja, In totaal 700. Ja. Ja, en nou, afgelopen weekend was er weer iets. Zin in? zijn. Kijk, dat is heel Zin bijzonder. in zijn, ja. Leg daar nou eens even goed uit. Zin en zijn
is geboren in de maand eigenlijk dat wij geopend zijn, mei. En dan organiseren wij een beurs. Nu was het dus voor het 3e jaar. En dat gaat over lekker in je vel zitten, aan je gezondheid werken, je geestelijke welzijn, spiritualiteit, enzovoort, enzovoort. Dus echt op een heel divers vlak. Ik noem het ook echt geen spirituele beurs. Nee. Omdat ook bijvoorbeeld biologische groenten, van de tuinen van Groeten bijvoorbeeld, stond er. Dat heeft helemaal niks met spiritualiteit te maken uiteraard. Nee. Maar ja, echt gewoon van alles op het gebied van gezond zijn en gezond blijven en aan jezelf willen werken. Ja, en dat kan op verschillende manieren, want het kan bijvoorbeeld met tekenen. Ja, klopt. En wat nog Mandala meer? tekenen bijvoorbeeld, Mandala? Kundalini yoga. Dat is Dan moet je even uitleggen, want dat snap ik zelfs niet. Ja, Kundalini yoga. Ik weet het zelf ook niet helemaal, maar Nee, dat is een vorm tipje van van de yoga. sluier? Dat is een vorm van yoga die eigenlijk je chakras helemaal uitbalanceert en waardoor je energie Chakras, vrijelijk... ook even uitleggen, want... Dat zijn energiewielen, zeg maar, in je lichaam. Kom eens op cursus, zou ik zeggen. Ja, dat ga ik zeker doen. Nooit oud om te leren, hè? Dat bedoel ik. Maar voor de kijkers dan, dat is heel belangrijk. Ja. Ja. Tai Chi, dat is een Japanse of Chinese beweegleer. Ja. Ook om je meridianen te activeren. Dat zijn je energiebanen in je lichaam. Ja. Wichelroede heb ik ook gezien. Weggelroede lopen. Mijn vader kon dat ook. En weet je waarom? Nee? Nou, die ging dan mee wichelroede lopen en dan kon je precies dat er ondergronds een waterader liep. Ja. Dan ging dat ding. Ja, Ik kan het niet hoor. Ja. Nou, toevallig heb ik vorige week zelf meegedaan met En lukte een het bij jou? cursusdag. Ja, achter het gebouw komt er een waterader Maar dat is binnen. alleen de Westerschelde. Nee, ja, dat zou je dus inderdaad denken dat het daar iets mee te maken heeft. Maar er ligt echt een waterader door het gebouw. Ja. En die hebben we uitgemeten. Ja. En bijvoorbeeld Dat is heel mooi. koeien vroeger in een stal, hè? Ja. Die wilden daar nooit op liggen. Nee, dat klopt. En dat klopt. Ja. Nou, zou het bij mensen dan ook zo'n beetje zijn? Ja, maar dat kan zijn ook wilde verstoren. dieren. Dat kan verstoren. Ja. Maar goed, ik weet daar ook natuurlijk niet het fijne van. Want dan moet je gewoon echt een cursus voor volgen. Ja. Maar ik heb vorige week meegedaan en dat was echt heel interessant. Dus jij geeft eigenlijk gelegenheid om mensen die dus iets willen uitwerken Ja, met een groep. En wij zijn ook wel eens te gast met het Nia-dansen, hè? ja klopt. Ja, dus dat is ook heel leuk. Ja, klopt. En dan... Meestal op het strand, hè? Ja, leuk hè. Super. En dat is die monding van de Schelde, dat doet iets mee je. Ik moest vandaag een script bedenken. Nou, dan rijd ik naar die monding van die Schelde en ik ga op een bankje of in het zand zitten. Ja. En daar komt het, hè. Dat is echt iets... Rustgevend. Ja. En eigenlijk, hè, ik weet niet of jij het mee eens bent, zouden alle mensen daar veel meer tijd moeten nemen voor zulke dingen. Wat vind jij ervan? Ja, dat is ook zo. Ja. Dat Oké. klopt. Je moet gewoon echt je rust kunnen pakken. Dat moet ik zelf ook doen hoor, want ik heb ook een beetje te veel hooi op mijn vork genomen de afgelopen tijd. Ja, maar daarom zit je nou zo rustig bij mij nou op de bank. je maakt me helemaal relaxed. Nou, meestal is het Nee. andersom, maar goed. Ja, ook dat ken ik van jou. Even over het eten nog, want je hebt natuurlijk allerlei mensen die jou leveren en zo. Ja. Kun je daar iets van zeggen? Het leveren van Wij doen bijna alles biologisch wat we serveren. Gewoon kleine hapjes, tosties en hamburgers en zo. Voor de rest, wij zijn geen restaurant. En dat is de groothandel natuurlijk die dat levert. Oh, ja, en ja. die hebben een behoorlijk assortiment aan biologische producten. Ja, ik heb me laten vertellen dat er nog geen biologische uien zijn, klopt dat? Biologische uien? Ja. Ja, tuurlijk zijn die Zijn er er wel. die? Tuurlijk wel. En welke zijn dan niet biologisch? Kun je dat noemen? Wat bedoel je? Nou, groenten of eten. Er is zoveel biologisch. Maar jullie kunnen alles kopen en wat biologisch is. Citroen? Ook. Ook. Oh, oké. Gember, knoflook. Ja. Alles. Oké, ja. Kokosmelk, Ja. van alles. Prachtig. En iedereen heeft een droom, hè? Dus jouw droom is uitgekomen van 2014. Ja. En wat is je voor volgend jaar een droom? Goh, ik heb zoveel dromen Nou, biecht er eens in op en dan. ideeën. En dat is een warboel in mijn hoofd van ideeën en Ja. dromen. Maar je bent ook een We zijn- doener, hè?
Ja, En daarom want, zit je hier, hè? dat Denkers en doeners. Hè? Ja, dat klopt. Nou, die droom van dat centrum daar te beginnen is eigenlijk al heel lang geleden ontstaan. Dat is ondertussen een jaar of 11, 12. Heb ik daar 's nachts op dat plein gestaan. Zo beginnen. En toen was het volle maan. En toen heb ik echt hardop gezegd van dit zou toch wel een schitterende plek zijn voor een spiritueel, toen noemde ik dat een spiritueel centrum. Ja. Maar goed, toen zijn er allerlei dingen privé gebeurd en verhuisd en nog eens verhuisd en afijn, noem het maar op. Dus blijkbaar had ik dat eerst allemaal nodig om nog sterker te worden en nog meer in mezelf te gaan geloven. Ja. En, Ze zeggen wel eens, hoe dieper het dal, hoe hoger dat je eruit komt. ja, Hè? dat klopt. Dat is bij jou gebeurd. Ja, en toen kreeg ik mijn ontslag bij mijn werk toen, mijn laatste baan. Samen met een behoorlijk aantal anderen. En toen heb ik gezegd, yes, nou ga ik mijn droom achterna. Kijk, dat is het. Nou hè? ga ik het doen. Dus eigenlijk is de boodschap eigenlijk ook van Scheldemondig, dat je eigenlijk een droom moet hebben en die moet je gewoon najagen. En Scheldemond, RTV Scheldemond, had ook een droom om met de studio aan de gang te gaan, met een hoop vrijwilligers. En we zitten nou hier bij elkaar. Dat is ook gelukt. En dat is ook gelukt. Ja. Nou Petra, we zijn bijna op het einde van deze aflevering. Wat zou jij de kijkers nog mee willen geven met je passie als ondernemer? Als je een droom hebt, ga hem vooral leven en doen. Ook al heb je geen geld, ik had ook geen geld. Ik had een bepaalde missie, een bepaalde visie om met zo min mogelijk materiaal iets op te zetten zonder een bank. Dus ik heb overal stoelen vandaan gehaald, pallets gekocht om tafels van te maken. Zelfs de wielen die daaronder staan heb ik tweedehands op de bekende tweedehands sites gevonden. Kopjes, schoteltjes, noem het allemaal maar op. Alles uit de kast getrokken, van mezelf thuis, gekregen, rommelmarkt. En daar hebben we iets heel huiselijks van gemaakt, dat weet jij. En dat slaat gewoon bij iedereen ontzettend aan. Dus ook al heb je geen geld, als je een missie hebt, een bepaalde passie, een droom, ga hem vooral uitwerken. En gewoon doen. Niet bang zijn. Je komt van alles tegen op je pad wat je misschien niet had verwacht. Maar ook daar leer je van. Je valt, je staat weer op en je bent weer een ervaring rijker. Nou, hartelijk dank. Ja, jij bedankt Jan. Ja, graag gedaan. Tot de volgende keer.